Cheers maar ha, Tanith has je een alm sin je negen erin. Ik wil je al eens van game aha uur hutsik voor jou gelijk. Maar je haal, ha mi jishal, ha mi nog eens aan fijn wacht je houn. Wel, has je nog gelijk. Hierin ja Flan. Fìrinn no Flan. Ha een reeltje gemash in die. Gebied koolhuizen eile die kist edikers. Maar je weet de kist chiad heet zo'n Flanico. Maar je weet de kist kerst Flanische kutje nemen. Kerst nog haar Becca naar Cuirse kadi en naar eile. Gun ik met je Becca? Had er een Becca dat? Kerst nog haar en hou mannen is Fìrinn ja Flaniglees. Fìrinn Ja Flan. Kerst ma ha Tanith ha en haum is chien, agus ha ait de kist record in nish. De go fatte falaf sa ha jalloch aan een meeltje. Wat gaan jullie kalism? Famous in flikkers zijn voor het Tanith Chris Horst. Een millimile? Oh Tanith. Ha mi dillig ha sin fatte chiad. Se frakkert fask dagiet is kerret mele it falaf. Agus a sinne kiel doch die doch roep. Zak, nam lichte gomma. Oh, Mag graag. oh, mag graag, Tanith. Well, we should have talked to who presenter uit to be horse rock. Give it a horse to do. Het gaat eentje room. Na god drag Tanith stok of u heen kodem kitje knille lanig wediken. I mean, heel shocker wel is geen kerstbekka. Agus hij shouldn't gar thors kitje nog naar hege is ja in de CBBC ALBA. Dat hele akke drie daad Tanith. Gaat had je hem flans? Oh, wo gaat alle Tanith plans. Weet je wat? Jerry!